Op 17 juli 2015 ging basisschool De Stek in Kasteraai op slot. Het gebouw werd afgelopen zaterdag weer geopend. Dit keer niet als basisschool, maar als residence. Voor 5 oudere bewoners van het kerkdorp. Een initiatief van Bert Arts en zijn vrouw Tini. Nou, samen met mijn vrouw hebben we eigenlijk al jaren dit plan willen uitvoeren. En met de ups en downs zijn we tot deze locatie gekomen toen die school vrij kwam. En binnen een 1,5 jaar hadden we het project klaar voor uit te gaan voeren. Het is mogelijk gemaakt door gemeente, provincie en dergelijke met hun fondsen, met hun ondersteuning, financiële ondersteuning. Maar de uitvoering dat is in eigen beheer gedaan door de gemeenschap van Kasteraai, door de vrijwilligers en de omliggende bedrijven hier, zoals je op het bord ziet, die hebben hier echt gigantisch goed werk geleverd en gezorgd dat wij de deadline gingen behalen die we gesteld hadden. Door wethouder Jan Lonen werd ook het nieuwe logo aan de voorkant van het gebouw onthuld. Het project betekent veel voor de Kasteraayse gemeenschap. Ja, gewoon een geweldige mooie ontmoetingsplek voor de ouderen. Waar ook natuurlijk jongeren welkom zijn, maar specifiek voor de ouderen. Die zich daar kunnen onttreffen, gezelschapsspelen kunnen doen, net wat ze graag willen. En dat het een bijdrage gaat leveren in de eenzaamheid, in het hele leven waar ze nog voor staan. Een van de bewoners van de residence is Jep Fleurkens. Hij moest eerder noodgedwongen naar Horst verhuizen, maar is blij dat hij weer terug mag naar zijn vertrouwde Stek. Ik ben er blij mee. Ik heb er altijd nooit gekeken om terug te komen naar Kasteraai. Dus ja, ik ken hier iedereen. Dus de mensen zeggen je maar allemaal goede dagen. Tenminste, 99% zeg maar. Dus ik vind het wel prima. En heeft u er lang naar uitgekeken om terug te komen naar Kasteraai? Ja, ik was ja niet weggegaan als het goed gekund had. Maar ja, ik had een grote tuin en dat kon ik niet bijhouden. Ja, dan moet wat anders. En het is ook dat we via mijn Hendricks er zo appartementen van maken. En dan had ik me ingeschreven, dus dat ging nu toen niet door. Ja, dus ben ik in Oost terechtgekomen. Ja, ik heb er niet graag gewoond, dus maar ja, ik moet nog een week volhouden. Maar die week, daar gaat u wel. Ja, dat hopen we. En het huis is gezegend, zag ik net. U ook. En ik hoor dat u wilt hier eeuwig blijven wonen. Ja, waarom zou ik dit weggeven aan anderen? Dat doen we niet, hè. Dan blijven hier gewoon zitten, ja. De residence stelt 5 appartementen, die allemaal al een bewoner hebben. Hoewel ze pas 1 deze dagen hun intrek zullen nemen, werden ze zaterdag alvast gezegend door pastoor van Hoorne. Dat je ook echt nog lang en gelukkig hier mag leven, hè? En ook een goede geestelijke, lichamelijke gezondheid. Er zijn 3 terugkomers in het dorp. 2 waren al naar Horst verhuisd in verband met hun echtgenoten die ernstig ziek waren. En eentje was naar Leunen verhuisd. Die zijn ontzettend blij dat ze weer terug zijn op hun oude roots. En daardoor ook weer zin in dit hele leven kan krijgen waarvoor eigenlijk dit gemaakt is. Dit project kent alleen maar winnaars. Absoluut, absoluut. En een van de winnaars ben ik. Maar de echte winnaars die komen hier te wonen. Dat ben ik serieus. Oder nur die